Taki ade so betrokken na ini alibima kandra. Ik moet fu a lobby die abigi SRANANG. Hij assisteert vrijwillig naar COVID-vaccinatie. Hij stimuleert sport. En dat nou een teampies nummer van bijdrage die Conrad Issa, die na CEO voor Lucky Store en leven naar ontwikkeling voor SRANANG. A lobby voor a Conrad na a bedrijfsvoering naar Lucky Store. Dat ego baka tena pa nasar Issa. Die eigenlijk vanaf jongo abe a boom voor te maken naar sport, voetbal. En abi die beraf mee naar me a her sportcultuur naar vast van de bezig na inalibi makandra a betrokkenheid naar dat ugomoro fara. De jonge ondernemers hij kono en voor focus even. Atapa verschrikkelijk moeilijk situatie do apnono de die ego ook toegepast aan de COVID-pandemie. Mi want tegen tagi mi vind het verschrikkelijk. Tak SRANANG na die fu alis die fu wafi psa zo'n verschrikkelijk crisis. En biga dat ik kon door na door biga onlijk volgu en we kon keuze voor de verkeerd leiders. U op een team die naar Lucky Store. We karen een groep. We ondersteunen ons revi na in alla sani na alla fasi. Mi want je een exemple. Take dat mee. Makandra unde moro tranga. At op een gegeven moment na Lucky Store, na crisis voor 2010 na crisis voor no 2020. Ubede at op een punt voor e begin die massa ontslag. Dat we tak over 3 komit 15 isma. Ons dona Makandra le grupo e utak we go door na Makandra. Wop sa de moeilijk ting Makandra. En wo krenk mo pabaka. Kande yo taki makkelijk die jufu taki mane Issa. Bika trasma de na intra situaties. Wel, wie ook to ebrebi tak wan sociaal vangnet moest komen. Tak desma die den tumsi moeilijk situatie tak de moest vang des marat op. Maar wat bombi die pisi de voor de smarati, die jongen, die de vet, die de energiek. No la shooting atap de uku frustrati. Nog het nap drink biri na snezi, tapa uku. Go sport, go studeer, mekwa san filibi. Go prani, overbrug a periode disi. Nanga afas pa Yusref kan doen sani. Studie, verbeter Yusrefi. Atap een positief note. Midden tak een apwan moeilijk, siksi komit 12 mung ekon ete. Tumsi moeilijk. Met tak over de businessman, met tak over de gezin. De gezin die apwan vast salaris. Met denk je zodat ook echt moeilijk. Kareng abiding, afas van herstelplan abiding. Maar me denk je dat je in 2020 na toe echt was je aan vooruitgang. Die na her die bij Makandra.